Slachtoffers zoeken en puinruimen in Oklahoma. Coalitie hopeloos verdeeld over asielzoekers. En Zuid-Afrika spreekt schande van de dochters van Mandela. RTL Nieuws. Goedenavond. De zoektocht naar overlevenden in het Amerikaanse Oklahoma is bijna afgerond. Een zeldzaam zware tornado raasde gisteren door het stadje Moore. Urenlang was er onduidelijkheid over het aantal slachtoffers. Er zouden 51 doden zijn gevallen. Het bleken er uiteindelijk 24. Veel slachtoffers waren in eerste instantie dubbel geteld. De ravage is bijna onvoorstelbaar. Ook na de zwaarste nacht wordt het weer ochtend. Moore, Oklahoma ontwaakt als een spookstad. Hoe dieper je de uitgestrekte wijken inrijdt, hoe groter de schade. Oklahoma staat bekend om zijn tornado's. Dus heel veel huizen hier hebben een ondergrondse schuilkelder, zo'n 2 meter diep. En die werkt ook prima voor de mensen die hier woonden. Maar als ze dan boven de grond komen, dan zie je de immense verwoesting die de tornado aanrichtte. Zeker 300 woningen in deze wijk alleen al zijn met de grond gelijk gemaakt. You want your TV back, Mom? De bewoners rest niets anders dan de kapotte huisraad weggooien en zoeken naar toch nog iets positiefs in deze ellende. We found 3 Bibles outside the house. And we picked them up and it was about the only thing you could see, but we got them. In een paar minuten is verwoest waar mensen een leven lang over deden om op te bouwen. En zij hadden geluk. Ze konden nog op tijd uit het pad van de tornado komen. I mean, this is our house. This was the closet. This is where our safe area, if we went somewhere, was the closet. So. You'd been here? Yeah, we probably wouldn't have made it. Alles wat ze nu nog hebben, herinneringen. We'll take a few memories just from the tornado, but my son's football helmet, my daughter's cheer jacket, national champion. So memories, it's stuff, we don't need it. Bij de lokale bowlingbaan zien we een grimmiger zoektocht naar lijken. Uit heel de VS zijn hulpverleners toegestroomd naar Moore. Het tornadoseizoen 2013 is begonnen. En hoe?